Hallo. Sorry. Ik ben Bram. Zullen we even naar binnen gaan? Het is nogal vies weer vandaag. Ik ben hier de huismeester vanuit BOV. Wat is BOV? Beheer, onderhoud en verhuur. Nou heb ik gehoord dat jij wel een lichte fascinatie hebt voor deze plek. Klopt. Militaire historie is mijn grote hobby. Mm-hmm. En daarnaast ben ik toevallig ook nog eens een keer de vierde generatie binnen de familie die op dit complex rondloopt. Het is begonnen met mijn overgrootvader. Die was geen militair, die was kleermaker hier in Graven. En die maakte de uniformen voor de officieren die hier op de kazerne zaten. Mijn opa die heeft hier zijn basisopleiding gedaan. Mijn oma heeft hier in de keuken gewerkt. Drie ooms van mijn moeder hebben hier gezeten. De derde oom die zat bij de infanterie, bij de stoottroepen. En die is in 1960 naar Nieuw-Guinea uitgezonden geweest. Mijn vader heeft twee keer hier gezeten als militair. En een derde keer heeft hij hier gewerkt als beveiliger voor het COA. Maar jij komt echt uit een militair nest dan, als ik dat zo mag zeggen. Ja. Ja, ik was de eerste die niet dienstplichtig in dienst hoefde, afgekeurd voor beroepsdienst. Maar goed, via de hobby ben ik alsnog wel als burgervrijwilliger bij allerlei activiteiten van Defensie betrokken. Jij woont hier ook, heb ik begrepen? Ik woon hier ook. Hoe is dat? Gezellig. Mijn vader heeft toevallig in hetzelfde gebouw gelegen als waar ik de eerste 3 jaar hier heb gewoond. Die vindt dat schitterend, ja. Dat ik hier zit. Ja. Wat wil jij ons laten zien? Ik zou graag de filmzaal even willen laten zien. Mm-hmm. De voormalige regimentszaal in het stafgebouw. We gaan naar dit gebouw, hè? Ja. Waarom staat dat in de stijgers nu? Dat wordt op dit moment door boei en door een aannemer uiteraard gerestaureerd. Dit is gebouw B. Ja. Dit is het voormalige stafgebouw, regimentsgebouw. Mm-hmm. Hier zat de regimentscommandant van de infanterie, annex kazernecommandant. We gaan even naar boven naar de grote regimentskamer. Voor de mensen die... In deze ruimte heeft daadwerkelijk het Canadese hoofdkwartier gezeten in de Tweede Wereldoorlog. En vanuit deze ruimte is de bevrijding van Nederland ten noorden van Arnhem gepland. Nou ja, die hebben het heel druk gehad hier met... En het hergroeperen na de slag om de Schelde, de bevrijding van de provincie Zeeland. En daarnaast inderdaad het voorbereiden voor de opmars naar Groningen. Mm-hmm. En iedereen die in het geallieerde leger iets voorstelde, zeg maar, die is wel meerdere dagen hier geweest. Generaal Montgomery is hier 2 keer geweest. Koning George VI van Groot-Brittannië. Praktisch alle Canadese generaals zijn hier geweest. Generaal Fawkes, generaal Carrar. Generaal Maciek van het Poolse leger is hier geweest. Ik weet niet zeker of prins Bernhard hier ook is geweest, maar de Prinses Irene Brigade heeft hier wel gelegen. Dus. Hier in de hoek daar zit een heel typisch stukje met een stroomhuisje. Dat was een populaire plek om over het hek naar buiten te klimmen als je inderdaad zonder toestemming wilde gaan stappen of naar je maatje wilde. Ja. Maar andersom was dat ook een plek voor de lokale jeugd om over het hek de kazerne op te klimmen om allerlei leuke militaire dingetjes te jatten die leuk waren om mee te spelen thuis. Ik heb ook de nodige verhalen gehoord dat jongens daar op dat stroomhuisje zaten aan de buitenkant van het hek. En dan militairen die aan de binnenkant van het hek voorbij kwamen en wacht liepen, dat daar de beret of de helm van het hoofd werd getrokken. Het is grotendeels allemaal nog origineel. De verwarming uiteraard niet, maar... Nee, maar wel de trappen, het glas. Ja, het glas lood is nog helemaal origineel. De kazerne is gebouwd van 1937-1938, 1939 officieel opgeleverd aan de landmacht. Toen hebben de Duitsers hier 4 jaar op de kazerne gezeten, totdat in september 1944 de Amerikanen kwamen en de Duitsers hier uit de graven hebben verjaard. Daarna hebben de Canadezen het weer overgedragen aan het Nederlandse leger. Die hebben hier troepen opgeleid voor uitzending naar Nederlands-Indië. Dat stopte in 1950 zo'n beetje. Sindsdien heeft het Nederlandse leger hier allerlei... eenheden gehad, zowel gevechtseenheden van de infanterie als ondersteuningseenheden van de artillerie, technische dienst, genie, transporteenheden. In 1997 werd de kazerne gesloten en toen kwam het COA erin voor opvang asielzoekers. En dat gaf je ook aan naar boven? De filmzaal.
We zijn in de voormalige filmzaal, theaterzaal van het kazernecomplex. Die is ook al bewust in de jaren 30 gebouwd. Defensie had toen ook al in de gaten dat je de troepen het meest tevreden en functioneel houdt als je ze af en toe ook kunt entertainen. Dus iedere woensdagavond en iedere vrijdagavond waren er film of theater of muziekvoorstellingen. En dan op woensdagavond of op vrijdagavond, dan moet ik even liegen, mochten ze dan ook hun vrouw of vriendin meenemen. Ik heb uit verschillende bronnen begrepen dat hier een live album is opgenomen van de Blue Diamonds. Oh echt? Ja, die zaten ook op de kazerne gelegen. Ramone. De huidige inrichting stamt uit de jaren 50 en dit is in 2016 volledig gerestaureerd aan de binnenkant. Het is nu in handen van Filmcafé Graven, Stichting Maaspodium. In 2020 nog een schilderbeurt en een opknapbeurt gehad vanwege de filmopnames voor de film Piece of My Heart. Grotendeels hier op de kazerne gefilmd. Ja. Herkennen jullie er nog wat van? Ik herken er bijna alles. Ik loop hier ook al 7 jaar rond. Dus, Waar is nou die plek waar ze vroeger over het hek klommen? Het ziet er prachtig uit, maar wat is het precies? Voor generaal-majoor Andreas de Bons, regimentscommandant van een Zwitserse regiment wat hier in Graven zat, later garnizoenscommandant voor de hele stad Graven. Mm-hmm. En hij heeft in 1794, 2,5 maand lang, Graven verdedigd tegen een Franse belegering. Het ziet er heel nieuw uit. Dat klopt. Het is vorig jaar gerestaureerd. De originele plakkaat was niet meer te redden, helaas. Sandra van Riet heeft dit helemaal gemaakt. Ik vind het eigenlijk wel een mooie afsluiter hier bij het nieuwe monument. En dank je wel voor de rondleiding hier. En ik kom graag gedaan. Een keertje terug, Bram. Heel graag, altijd welkom. Ja.